Mama, wat doen ze met mensen die dood zijn? Tja, daar knap je er even voor uit. Zo ook mijn vrouw vanzelf. Maar, voor ik weer ga, één uitleggen houdt Grunners bij ons toes in elkaar stekt. Ik heb al maar verteld dat vrouwen Drents zwerfkaartje is. Dus is het benoemd ABN, oftewel Algemeen Beschermd Nederlands. In het begin heb ik nog wel eens bebaard kinderen ons taal bij te brengen. Maar dat is misootjes. Verstaan uit Marokko. Maar praten het weinig vandaan met Grunners. En kleinkinderen, schane genoeg, drok. Schaal gewoon, sporten, computeren en kassie kijken. Maar even weer naar het begin. Ik ben vast op een kom van schrik. Vrouw fietst met leutje wicht, douwde steeds een jaar of 6, half 7, opeens knoldiek. Het leutje moest er op haar fietsje tegen bossen om bij te blijven. Maar dat ging we Marokko schouder af. En het reveltje had nog een moment stilstaan, douw ze zo in een vraag. Mama, wat doen ze met mensen die dood zijn? Hurre gek. Dat vuil je als jongen moeke raar op hoed. Eerst maar eens even per baan eroverheen te praten. Maar vroeg bleef het leutje tussen oortjes branden. Dus nog een zetje stak ze eigens de vraag weer bij vrouw omhoog. Die worden gewoon begraven. Cremeren was douw vanzelf nog nooit zo bekend. En dat aan leutje beudeltje uitleggen, daar was ze nog nooit aan touw. Het was geen woord voort al duidelijk, want het reveltje ging van nijs over allerhande kinderlijke dingen. Dus vrouw, haar weer vrij. Het onderwerp zal op oudere leeftijd vast nog wel eens weer omhoog komen. Maar nou haar ze één loos van haar afstupt. Ja, daar haar ze dacht. Zo makkelijk kwam ze er nooit af. Het antwoord haar in het lutje kopje nog geen steek kregen. Mama, begraven? Dat is toch niet leuk? Verduld, dat vrouw. Mag ik er weer maken? En, dit wordt een vraag tegen vraag. Eén rekken. Wat had jij dan gedacht, Helen? Gewoon in zo'n plastic zak bij de weg. Ach, lieverd, kom nou. Stel je nou toch eens voor dat opa en oma... Ach, dat kan toch niet? Nou, als iedereen dat doet, is het heel gewoon.